Deuteronomium 8, de versen 12 en 14. Wanneer u eet, verzadigd wordt, goede huizen bouwt en daarin woont, pas er voorop dat uw hart zich dan niet verheft en u de Heere uw God vergeet. Wanneer u eet, verzadigd wordt, goede huizen bouwt en daarin woont, pas er voorop dat uw hart zich dan niet verheft en u de Heere uw God vergeet. En het leerwoord uit 1 Thessalonicenzen 5 vers 18. Dank God onder alle omstandigheden, want dat is wat Hij van u, die één bent met Christus Jezus, verlangt. Dank God onder alle omstandigheden, want dat is wat Hij van u, die één bent met Christus Jezus, verlangt. Dank u Heer voor weer een geweldige dag. Dank u Heer dat we weer met al onze zorgen bij u mogen komen. Dat wij alles mogen leggen in uw machtige handen. En wij zullen uw naam verhogen, omdat u de overwinnaar bent van het kwaad. Omdat u rechtvaardig bent en uw recht zal zegevieren. Dank u Vader, wilt u regeren over ons leven. Dank u dat u voorziet in al onze noden. Dat we zelfs een huis hebben om in te wonen. Dat wij gerieven hebben. Hoe kunnen wij u vergeten, o Heer? Wij willen u loven en prijzen en u onder alle omstandigheden danken. Want we zijn één met Christus en niet omdat wij ervoor gewerkt hebben of omdat wij het verdienen, maar het is uit genade aan ons geschonken. Dank u Heer, u die het leven bent van alle levenden, de schepping. Vader, u heeft de dood overwonnen aan het kruis. U bent gestorven, begraven en u heeft daar de dood ontroond van zijn kracht, zodat wij kunnen leven in alle eeuwigheden. Wij danken u, o Vader. Wij danken u dat wij u mogen danken. Dat wij ook voor uw troon van genade mogen brengen vandaag. Degene die dakloos zijn. Degene die niet te eten hebben. Degene die hongerig zijn. Die verlangen niet alleen naar het eten, maar uw woord, o Vader. Mogen wij hun bereiken. Vader, want u zal ons leiden op hun pad. Omdat u ons met uw licht, het woord van u leidt. En Vader, wij willen gaan op uw wegen. Want uw woord is een lamp voor onze voeten en een licht op onze paden. En zo willen we gaan vandaag, Vader. En uitreiken naar een ieder die ons nodig heeft. Ze vertellen dat uw wegen baant in hun duisternis. In woestijnen waar niemand denkt dat er een weg kan zijn. Daar bent u Heer en wij danken u. Wij loven en prijzen u daarvoor. Omdat dat onze hoop is waarmee wij dit weekend mogen ingaan. U lovend en prijzend in de machtige naam van Jezus Christus. Amen, ja amen.